Leuk dat je weer komt kijken bij een filmpje van Renske Creatief. Nou, we gaan weer verder met de breistekensjaal. En ik heb weer een hele leuke steek voor je bedacht, namelijk de bobbelsteek. Nou, ik ben dol op bobbels of puffsteken haken. Maar je kan ze ook breien en ik ga laten zien hoe je dat doet. Je start met een hele toer recht breien en een hele toer afrecht, dus de tricotstreek. Dat heb ik alvast gedaan, anders wordt het filmpje weer veel te lang. Nou, we gaan nu 9 steken recht breien. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. We gaan de bobbel breien. Ik ga dat een paar keer laten zien. Dus nu even niet ingezoomd en dan straks nog wel ingezoomd. We gaan 5 steken in 1 steekhaak breien. Je steekt min alsof je recht gaat breien, haalt de lus op. Je laat hem nu niet van je linkernaald afglijden. Je maakt een lusje om je rechternaald. Gaat weer alsof je recht gaat breien, de lus ophalen. Draad om je naald en weer een lus. Als het goed is, heb je nu in 1 steek 5 lusjes. Ik laat het zo nog een keer zien bij de volgende bobbel. We halen hem in 1 keer af. We keren het werk en gaan nu 5 steken afrecht terugbreien. En het klopt dat er een soort van gaatje komt, dat trekt straks helemaal goed. 1, kijk hieronder. 2, 3, 4, 5. We keren. We gaan 5 steken recht breien. Dus we zijn nog steeds bezig met die 5 steken in die ene steek. 1, 2, 3, 4, 5. We keren. 5 afrecht. 5. Wel de draad helemaal goed pakken. 1, 2, 3, 4, 5. We keren. 5 recht. 1, 2, 3, 4, 5. Als het goed is, heb je dus nu een soort van lapje gebreid. Ja, om 1 steek. Nou, wat we nu gaan doen is de tweede lus met je linkernaald, en dat is even een beetje pielen, voorzichtig over de eerste lus heen halen. Gaan we ook met de derde lus doen. En met de vierde lus. En met de vijfde lus. En nu gaan we 9 steken recht breien. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nou, en je kan nu de bobbel een beetje vormen. Nou, dat vormt zich straks nog beter als je weer verder gebreid hebt. We gaan nu weer hetzelfde doen. Ik ga even inzoomen. We gaan dus 5 steken in 1 steek breien. Goed in beeld. 1. Niet afhalen, de lus eroverheen pakken. 2. Niet afhalen, lus eroverheen pakken. 3. Als het goed is, heb je nu 5 steekjes. Je keert je werk. Gaat die 5 steken afrecht terugbreien. 1, 2, 3, 4 en dit is 5.
Nou, je kan controleren. 2, 4, 6, 8, 9 hebben we er nog steeds tussen. Dus we zitten goed. We gaan er weer 5 recht breien. Oh, wel de steek goed pakken. 1, 2, 3, 4, 5. Keren het werk. 5 afrecht. Eén, twee, drie, vier, vijf. Keren het werk. Vijf recht. Eén, twee, drie, vier. Je hebt weer het lapje gemaakt, net als hier. En die gaan we weer de tweede steek over de eerste halen. Dat is altijd, zeker de eerste, is even een gepriegel. Over de eerste. De derde, dus in dit geval de tweede, over de eerste. De volgende eroverheen. En de laatste. Hopsakee. Je kan hem alvast iets naar voren vouwen. En we gaan verder breien met 9 steken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Gaan we weer. 1. 2 omslaan, 3 omslaan, omkeren. Eén, twee, drie, vier, vijf, omkeren. Eén, twee, drie, vier, vijf, omkeren. Eén, twee, drie, vier, vijf. Omkeren. Eén, twee, drie, vier, vijf. Gaan we weer steken eroverheen halen. Eén, twee, drie. Oeh, uitkijken dat je je andere steken niet laat glijden. Je kan hiervoor eventueel ook een haaknaaldje erbij pakken als je dat handiger vindt. 5. Vorm hem weer wat naar voren en we gaan weer verder met 9. Rechte. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Gaan we weer. 1. Omslaan. 2 omslaan. 3 afhalen. En door de omslagen ben je dus ook echt flink aan het meerderen. Afrecht. 1, 2, 3, 4, 5 keren. 1, 2, 3, 4, 5 keren. Eén,
2, 3, 4, 5. Keren. 1, 2, 3, 4, 5. De tweede gaat er weer overheen. En dit wat ik nu doe heet afkanten. 2, 3, 4, 9 recht. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nou, daar gaan we weer. 1, omslaan. 2, omslaan. 3, afglijden. 1, 2, 3, 4, 5. Wow, dat was de standaard. 5 recht, 1, 2, 3, 4, 5, 5 afrecht, 1, 2, 3, 4, 5, omkeren, 5 recht, 1, 2, 3, 4, 5, overhalen. 1 en de laatste. Zo, dan vorm je weer wat naar voren toe. 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, de bobbel, Eén, twee, drie, vier, vijf, één, twee, drie. 4, 5. Eén, twee, drie, vier, vijf. Eén, twee, drie, vier. 5, 1, 2, 3, 4 keer overhalen, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. De laatste bobbel die we gaan maken voor deze toer. Deze was ik vergeten mooi naar voren te halen. Nou gaan we weer. 1, 2,
3. Door al die omslaan heb je 5 steken. Eén, twee, drie, vier, vijf. Boyke wordt weer even waard, want er stopt een busje voor de deur. Even kijken of dat de pakketdienst onze voor de buren is. Boyke. Eén. Twee, drie, vier, vijf, keren, één, twee, drie, vier, vijf. Dat was inderdaad het pakketje voor mij. Nou, we zijn bij de laatste keer rechtbreien aangekomen voor deze bobbel. 1, 2, 3, 4, 5. Gaan we de steken weer overhalen. Zonder dat de eerste steek eraf valt. 2, 3. Viermaal en de laatste paar steken breien we gewoon recht. Vijf. Nu gaan we 5 toeren tricot breien. Dus we gaan afrecht, recht, afrecht, recht. Afrecht. Ja, 3 keer afrecht, 2 keer recht. Ik zal even een stukje afrecht laten zien. Dat je dan zit met de bobbel. En dan kom ik terug, want we gaan de bobbels natuurlijk weer laten verspringen. Want dat vind ik mooier dan ze recht boven elkaar. En ook met deze bobbels kan je dus ook weer allerlei leuke figuurtjes erin maken. Nou, dit is een bobbel. Moet je eventjes goed pakken. En dan de volgende steek wat strakker. Zodat de bobbel echt mooi strak naar voren komt. Hier hebben we weer een bobbel. En dan de volgende mooi strak breien. Dan komt je bobbel echt het mooiste uit. Komt weer een bobbel. Ja, die duw ik eigenlijk een beetje met mijn duim naar voren toe. En dan de volgende doen we strak breien. Ik zal zo als ik de toer af heb even de voorkant laten zien. En dan zal je zien dat de bobbels echt heel mooi af worden. Gewoon mooi naar voren komen. Zoals je ze ook wil. Kijk, hier komt weer een bobbel aan. Die duw ik met mijn duim wat naar voren toe. En de volgende weer strak erop haken, breien, sorry. Ik zal er nog eventjes eentje in de close-up nemen. Hier is weer de bobbel. Die duw ik eigenlijk met mijn duim wat naar voren toe. Of tenminste naar de voorkant van mijn werk. En dan de volgende... Zorg ik ervoor dat de bobbel goed naar voren zit en die brei ik strak. En ik heb een bolletje die steeds gaat lopen. Dat is niet helemaal de bedoeling. Hier hebben we weer de bobbel. En de volgende... Strak en dan zorg ik er echt voor dat de bobbel naar voren geduwd wordt.
En de laatste bobbel. En de laatste paar steken. Breien we even af. Zo. Kijk. En zoals je nu kan zien, komen de bobbels allemaal perfect naar voren toe. Als een leuke steek die ja, echt een beetje 3D breiwerk. Ik ga nog 4 toeren tricot breien. En dan kom ik terug, want we gaan de bobbels laten verspringen. Ik heb de toeren in tricot gebreid. En we gaan nu weer verder met het breien van de bobbels. We willen ze niet erboven hebben, maar ik wil ze er leuk tussen krijgen. Nou, we waren gestart met 9 steken. En we gaan nu op de 5e steek starten met de bobbel. Dus we gaan 4 steken recht breien. Op de 5e steek de bobbel en dan gaan we er elke keer weer 9 steken tussen hebben. En dan komen ze mooi versprongen uit. Nou, dit laat ik maar een klein stukje zien. Want het bobbels breien gaat gewoon hetzelfde. Dus we gaan 4 steken recht breien. 3. 4. En op de 5e steek gaan we weer de bobbel breien. We keren, gaan we afrecht terugbreien. 1, 2, 3, 4, 5, weer 5 steken recht. 1, 2, 3, 4, 5. Dit stukje hieronder, dat trekt weer recht als je straks klaar bent en als je de sjaal gaat blokken. Nou, dat komt helemaal aan het eind aan de orde. Weer 5 steken terug. 1, 2, 3, 4, 5. Weer 5 steken heen. 1, 2, 3, 4, 5. En nu gaan we de steken weer overhalen. De eerste. 2, 3. De laatste. 4. We vouwen hem wat naar voren en we gaan een 9 recht breien weer. 3, 4, doe ik dat goed? Ja, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hier gaan we weer een bobbel breien. Zo gaan we door tot het eind. Dus elke keer om de 9 steken een bobbel. Dan ga je weer 5 toeren tricot breien. En dan ga je weer met deze bobbels beginnen. En dan gaan ze mooi zigzaggen. Tot je weer een stuk van ongeveer 10 centimeter hebt. En dan komen er weer 2 toeren. Of 4 toeren crème, sorry. En dan kom ik weer terug om het lapje te laten zien. De bubbelsteek is af. Zoals je ziet. Nou, ze liggen er heel mooi op. Alle bubbeltjes. Of puffsteek, of hoe je ze ook wil noemen. Leuk geschakeld, dus leuk om en om. Ik vind hem helemaal leuk. Ik hoop dat jij hem ook leuk vindt. Ik heb hem weer met plezier bedacht en ik ga weer snel bedenken wat de volgende strook gaat zijn. De sjaal wordt al lekker lang, maar hij gaat echt XXL worden qua lengte. Dus echt heerlijk voor de winter om een paar keer om je hals te slaan. Ik wil je weer super bedanken voor het kijken en ik hoop tot de volgende keer.